De blokkade bij kilometer 58 op de weg naar Patamaca bij de afslag naar Nieuwmond is nog steeds niet verwijderd. De Pamaka-gemeenschap is nog steeds boos over de wijze waarop het goudbedrijf investeert in hun gemeenschap. Sedert 16 juni 2016 is er een overeenkomst getekend tussen Nieuwmond en de Pamaka-gemeenschap. Echter wordt deze naar hun mening niet nageleefd. Daarom weigeren ze nog steeds de barricade te verwijderen. De actievoerenden vinden dat Nieuwmond de Pamaka-gemeenschap structureel aan het vernietigen is. Adriaan Adaude, dorpsoudste Lange Tabiki, zegt dat de Pamaka-gemeenschap wil praten met de leiding van Nieuwmond. Una struggle libisma, struggle do uroko, uroko goutu, uroko grong, prangrong. Una wanu wan taki fusma fustantak na dat na wan sansa manga ibe taki. Simple alleen maar door taki. Dat probleem los op. Peut nap jati de. Adjawanga nyu mumbe taki ba. Asem weri weri nyu mumbe. Uno be taki nga traditionele kesa. Anga nyu mundu ba taki. Nye de barikada be opo. Tidena de. Uno tron le. Una libis ma ite. Ef de shu lek le. Una talen sa. Ma una libis u wan taki. En be sena sa ki dron tapu. Des ma se etak pamaka dat pamaka dati. U kontai mi jesana probleem pamaka. Pamaka na undi ja anga de res. If we wish wasi, una pamaka. Wanga ulede nanu wa problem. Wanga gramana wa problem. Wanga basiana wa problem. Una problem nga nyumu, ma wan abi doi dule kei na in nyumu. Om dati, to opa pasija, nyumu no deja ite. Mene ate fei, na jau gran suma chau ko poti. Pasade leu, anga de tigri, tigri, leu no deja. Bubu, makas neki, kodoro lija, abade kiriki. Ajali tau ko poti to. Ajawe etan, ajawe otan, ajawe otan ftego. Pewe oko gi nyumu. Na nyumu na leo nganzao, mana umati, usabli binga leo, usabli binga nganzao, if you binga leo, na metin finger tap afstand. That's not one. Het bezoek van de burgervader Osea Bini aan de actievoerders afgelopen maandag was in het licht om partijen dichter tot elkaar te brengen voor een vreedzame oplossing. Op de Facebookpagina van de BIC Paramakasipaliwini zijn enkele meningen van Paramakaners vermeld. Het Nieuwmond Fonds stelt niets voor. Slechts 2 mislukte projecten zijn tot nu toe uitgevoerd in een periode van 6 jaar. Maar middelen stromen als water uit het fonds, geeft Max Asalobi aan. Intussen is het de regering menens om een eind te brengen aan de situatie bij kilometer 58. De blokkade heeft namelijk grote effecten op de productie van het goudbedrijf Nieuwmond. Werknemers kunnen namelijk niet naar Paramaribo, vice versa. Onze nieuwsdienst verneemt dat de regering, die contractueel verantwoordelijk is voor de veiligheid van het bedrijf, de mobiele eenheid en het arrestatieteam van de politie heeft gedirigeerd naar het gebied. Bij de aanvang van het nieuws waren de barricades nog niet verwijderd.